Onderweg naar Friesland. Ja, Waar naartoe? helemaal naar Noorden. Noordelijkste puntje. Moddergat. Peesens Oh, Moddergat. Pissers Moddergat. Ja. Prachtig. Ja, heel mooi. Wat doet u daar? Naar ons huis toe. We wonen in Amsterdam. En in het weekend gaan we vaak daar naartoe. Hoe lang al? 35 jaar. En hoe bent u zo in Pissers Moddergat gekomen? Ja, we hebben een keer wat gelopen. En dat was in het begin 70 jaren. En toen zeiden we, toen we terugreden met de auto, wat is het hier mooi. Hier zouden we nog wel eens een huis willen hebben. Nou, en toen bleek dus 7 jaar later, mijn zusje was daar in de buurt en we zochten haar op. En toen zagen we dus een heel mooi, erg klein boerderijtje, maar met stijl. En nou, toen zijn we erachteraan gegaan. Toen hebben we het gekocht. En al 35 jaar Ja, gaan jullie daar... zomer en winter. Want het is gewoon prachtig. Het is, nou, het licht van de zee is zo mooi. Het is dus 's ochtends, 's middags, 's avonds. Het is geweldig. Maar waarom gaat u er niet permanent naartoe als het zo mooi Wij is? wonen in Amsterdam. En werken daar. En we hebben altijd gewerkt in Amsterdam. Wat voor werk, als ik mag vragen? Nou, ik ben grafisch ontwerper. En ik ben textielkunstenaar. Dus, En hoe we hadden het altijd heel erg druk. En als ik in Amsterdam was, bleef ik lekker doorwerken in de weekenden. En dat werd veel te zwaar eigenlijk. Dus dit was ook even een beetje vluchtpoging. Hè? Want dan ben je echt ver weg Ben van je weg. alles, van je werk. Ja, soms Kan je sliepen weg. we gewoon hele weekenden. We hadden wel telefoon, maar niemand had het nummer. Dus dat was erg rustig. We gaan ieder weekend wel een paar keer naar het Wad toe, wandeling maken. Wat is prachtig, hè? Ja, Ja, dat is mooi. schitterend. Zijn mensen ook jaloers in Amsterdam? Of willen ze vaak mee? Nou, Nou, Amsterdammers die vinden dat wel erg ver, hoor. Dat is dus niet... Nee, ze zijn niet zo erg dus enthousiast om te komen. Nou. En het waait er altijd, hè. Ik bedoel, ja, wij vinden het dus niet erg, maar je moet er dus... We zeggen altijd, als je komt, neem dan een dikke trui en een winddicht vest mee. Maar ja, dan komen ze met een verliederdun truitje. En dus we hebben allemaal jassen hangen en truien liggen. Ik bedoel, zodat iedereen zich kan wapenen. Want het is toch echt wel wat anders dan in de stad. En hoe kijken ze in Moddergat tegen jullie aan? Zijn jullie dan de mensen uit het westen die zo nu en dan even komen? oh nee, dat is al helemaal veranderd. Ja. Dus de mensen zijn allemaal heel open. We zijn die En, Amsterdammers, maar ze weten dat we heel vaker zijn. Dus ik bedoel, nee, dat gaat allemaal erg leuk.